Welkom bij mijn spelzolder, leuk dat jullie weer kijken. Dit keer wil ik jullie een blik werpen op Groves, uitgegeven door Latiman Games. Het is een spel voor 1 tot 4 spelers waar je ongeveer 60 minuutjes mee bezig bent. En in dit spel krijgt iedere speler een rijk, een onderdeel van het rijk, een grove, wat je gaat opbouwen. Het verval is ingetreden en het is aan jou de schone taak om het weer, jouw gedeelte te laten opbloeien. En dat doen we door een combinatie van worker placement en engine building. Oftewel, we gaan nieuwe tegeltjes en acties activeren middels de veeën die wij op pad sturen en we gaan tegelijkertijd combinaties maken met de verschillende nieuwe onderdelen waarmee we ons koninkrijk opbouwen. Degene die de meeste punten weet te verzamelen, wordt de winnaar. Dus laten we maar eens gaan kijken wat er in de box zit. Het spel is bedacht door Steven Aramini en Dan Letzi en wij krijgen de spelregels in het Engels. De regels op zich zijn oké. Alles staat er prima in. Had voor mij iets overzichtelijker gegund, maar het is prima. En achterin nog de solo variant. En wat ik wel grappig vind, ze hebben een heel stukje geschiedenis erbij. Een heel verhaal over wat er gebeurd is als extra informatie in het spelregelboek gedaan. Elke speler krijgt zijn eigen zakje waarin je jouw veetjes, jouw workers gaat verzetten. Het hoofdbord, de spelersbordjes in de 4 verschillende seizoenen. Die zijn qua artwork wel erg fraai weergegeven. De tegeltjes waarmee je rijk gaat opbouwen. De elfjes, de magie, overwinningspuntjes, de grondstoffen, startspeler, pion. En dan hebben we hier nog een aantal kaartjes waar we extra punten mee kunnen scoren. Dat is wat we krijgen. Nou, laten we snel maar eens een spelletje gaan opzetten. En zo ziet het spel. Aan het begin had ik mijn voorbeeld even opgezet voor 2 spelers. Elke speler kiest een spelersbordje. Je krijgt je zakje met daarin 8 witte elfjes en 1 elfje overeenkomstig met het seizoen van de boom die je gekozen hebt. En de startspeler krijgt 1 kristal. En dan met de klok mee krijgen de spelers vervolgens 2, 3, 4, etc. In het midden van de tafel leggen wij het spelersbordje met de hoofdacties. Bovenaan leggen wij 4 tegeltjes open. En het aantal tegels wat gebruikt wordt is afhankelijk van de hoeveelheid spelers. We leggen de verschillende elfjes die we kunnen kopen en de ingrediënten binnen handbereik. En ook daarbij, elke speler krijgt 2 grondstoffen van elk van de 3 verschillende types. Dus we hebben aarde, licht en wind. En verder leggen we de bonus overwinningspunten, meer kristallen, de black mirrors de opdrachtkaartjes binnen handbereik. We wijzen willekeurig iemand aan als startspeler. En dan hebben we tot slot nog 3 opdrachten die we opendraaien. Ook die zijn willekeurig. Waarvan sommige onderaan voorzien zijn van een beker. Die scoren aan het einde van het spel. Dus degene met de meeste oranje elfjes, of spirits heet ze eigenlijk. En degene met de meeste tegeltjes. En deze opdracht heeft een bliksem. Dat wil zeggen, zodra je voldoet aan de voorwaarden, mag je die pakken en score je die punten ook aan het einde van het spel. Het doel is om zoveel mogelijk punten te verzamelen. En dat doe je door kleine engines te bouwen, opdrachten te voltooien de speciale eigenschappen van de verschillende tegeltjes te gebruiken. En we gaan door tot deze stapel op is. Dus de laatste tegel hier in het aanbod wordt neergelegd. En dat luidt daarna de laatste ronde in. Maar zo zet hem op. Laten we maar eens een stukje gaan knutselen. Aan het begin van elke ronde trekt elke speler blind 3 elfjes uit zijn of haar bag. En dat zijn de elfjes, de workers die je hebt om deze ronde in te zetten. Ik blijf elfjes zeggen, het zijn officieel spirits. En dan begint het met de startspeler. En met de klok mee gaat de spelers om de beurt 1 elfje, 1 spirit op pad sturen naar ofwel het hoofdbord of naar de eigen acties. Laten we eerst maar even naar het hoofdbord gaan. Als je de startspeler bent, zoals hier weergegeven, dus nummer 1, degene met deze kroon, die mag deze actie niet uitvoeren. Maar normaal gesproken, als je hier een elfje of een spirit naartoe stuurt, mag je 1 van de 4 tegels kopen, zolang ze er nog liggen. En dat kost je een x aantal kristallen. De startspeler mag dat niet, maar andere spelers mogen dat wel. En als zij dus een tegel kopen, betalen zij die kristallen. Dus bijvoorbeeld als Googly Eyes dat doet, die plaatst hier een spirit, betaalt 2 om de tweede tegel te nemen. En die 2 kristallen gaan naar die startspeler. Dus dat is een manier waarop de kristallen heen en weer gaan. Dus dat is een grappig mechanisme.
Daarnaast moet je ook de kosten betalen die hier bovenaan weergegeven staan. Dus in dit geval een gele, bruine en een blauwe grondstof. En daarna leg je deze tegel in jouw eigen rijkje, in jouw eigen grove. En ook hier staan weer de overwinningspunten die waard is aan het einde van het spel. De tweede actie is het nemen van een summoning kaart. Je pakt de bovenste twee summoning kaarten en van die twee kaarten kies je er één. Dit zijn eenvoudige opdrachten die je kunt voltooien op het moment dat je aan het begin van je beurt je drie spirits uit je zakje haalt. Als je daarbij voldoet aan de voorwaarden die hier staan, dus twee groene of een blauwe en een oranje, dan leg je deze kaart open en scoor je de bijbehorende punten. En de onderste actie, daarmee kunnen wij de Black Mirrors gaan bouwen. Voor één actie bouw je een onderkant en met een tweede actie bouw je de bovenkant. En dan heb je een volledige Black Mirror. Je ziet dat die één punt waard is. En deze Black Mirror, die richt je eigenlijk naar één van de andere spelers. En dat geeft je de mogelijkheid om jouw elfjes, jouw spirits, ook bij die speler op zijn of haar velden te plaatsen. En dus gebruik te maken van zijn of haar actietegels. Dus dat zijn de drie acties die hier staan. Verder is het belangrijk dat de kleur die je hier neerlegt maakt niet uit. Je krijgt altijd gewoon die actie. En elke spirit die je hier naartoe stuurt, die ben je aan het einde van de beurt kwijt. Die gaan terug naar de algemene voorraad. De Wraith spirits, daar kom ik nog straks op terug, dat zijn een beetje bijzondere spirits, die kun je niet naar deze hoofdacties sturen. En dan hebben we natuurlijk nog de acties op ons eigen veldje. Op jouw spelersbordje heb je ook alvast drie actievelden staan. In elk actieveld kan maar één spirit, maar het voordeel is spirits die je hier naartoe stuurt, die gaan aan het einde van je beurt weer terug. Hier zo krijg je gewoon simpelweg twee kristallen. Hier zo krijg je een grondstof naar keuze. En als de spirit matcht met het rechtersymbool, dus in mijn voorbeeld is dat een lente spirit, krijg je ook nog de rechterbonus. Dus je linkerbonus krijg je altijd, ongeacht welke kleur spirit je er naartoe stuurt. De rechterbonus komt alleen naar voren als je dus ook de kleur matcht. Dus hier heb je bijvoorbeeld een groene voor nodig en hier heb je een herfst voor nodig, etc. En tot slot hebben wij hier de mogelijkheid om een nieuwe spirit naar keuze in ons zakje te steken of twee witte. Nou, die witte zijn natuurlijk iets minder prettig omdat je daar die bonussen nooit mee lospeutert. Aan de andere kant zijn die witte weer handig om naar het hoofdbord te sturen, want als je die kwijtraakt is dat minder vervelend. Maar hier krijg je dus nieuwe spirits. En naarmate het spel vordert ga je dus meer tegels krijgen in jouw grove. Hier krijg je bijvoorbeeld een grondstof. En mag ik een spirit naar keuze in mijn zak, in mijn voorraad toevoegen. En als die groen zou zijn, krijg ik ook nog een keer de energie. Wat grappig is, ik zei net dat je met zo'n mirror kun je dus jouw spirits op een andere speler zijn of haar bord leggen. En dan die bijbehorende actie uitvoeren. Het nadeel daarvan is wel dat als bijvoorbeeld Googly Eyes bij mij komt met zo'n groene spirit. En hij doet die actie, nou, dan kan ik hem zelf niet meer doen. Maar aan het einde van de ronde ga je alle spirits in jouw grove in je eigen zak doen. Dus Googly Eyes is hem ook gelijk kwijt. Dus dat is wel weer even iets waar je over na moet denken. Die portals, die mirrors die je gaat bouwen. Zodra je de base bouwt moet je al zeggen welke buur je naartoe wilt gaan. Want ze kijken primair alleen maar naar je linker en je rechter buurman of vrouw. En zodra je de tweede stap doet, dus je zet de portal mirror erbovenop. En zodra je een portal voltooit, moet je een Wraith Spirit nemen en die voeg je toe aan jouw zakje. Wraith Spirits werken voor een groot gedeelte op dezelfde manier als de andere spirits. Met de uitzondering, zoals ik al zei, dat ze hier op het hoofdbord niet geplaatst mogen worden. Je kunt Wraith Spirits ook niet op een andere manier verkrijgen. Dus als je een nieuwe spirit mag toevoegen aan je zakje, mag dat alleen maar één van deze vier getijden zijn. Of die witte. Wraith Spirits moet je echt krijgen door die mirror te voltooien. Het voordeel van een Wraith Spirit is dat die wordt gezien als een joker. Dus als ik hem hier opleg, dan krijg ik zowel deze bonus als deze bonus. Maar het nadeel is dat hij aan het einde van een ronde, als je al je spirits ophaalt, gaat hij niet terug in je zakje. Om hem weg te werken, moet ik een witte spirit naar diezelfde locatie sturen. En die stuurt hem dan weer terug naar mijn zakje. Als ik dat doe,
krijg ik niet de rewards. Die moet ik puur gebruiken om die Wraith Spirit daar weer weg te werken. Maar op die manier zijn we om zijn beurt aan de beurt. Nou, in het begin hebben we allebei 3 spirits, maar naarmate het spel vordert zul je zien dat er mogelijkheden zijn om... Hier liggen ze toevallig niet bij, maar er zijn tegels die geven je de mogelijkheid om extra spirits uit je zakje te draaien als je een actie uitvoert. Dus dan kun je dus meer acties gaan uitvoeren. Maar zo gaan we net zo lang door totdat beide spelers één voor één al hun spirits hebben geplaatst. En het kan zijn dat de ene speler sneller klaar is dan de andere. Aan het einde van de ronde, zoals ik al zei, worden alle spirits die je op je eigen bord hebt neergelegd terug in je zakje gedaan, met uitzondering van Wraith spirits. Spirits die je hier gebruikt hebt gaan terug naar de algemene voorraad. Deze tegeltjes schuiven allemaal door. Als de meest linker tegel niet gekocht is, dus de 1, dan wordt die uit het spel verwijderd. Dus dan kan het nog harder gaan. En dan wordt er nieuw opengelegd. Dus dat is wel handig om te weten met de klok. De startspeler gaat met de klok mee naar de volgende speler. En we gaan weer aan het begin van de nieuwe ronde 3 spirits uit ons zakje rapen. En vervolgens beginnen we met de startspeler met de klok mee één voor één spirits op pad sturen. En op die manier spelen we door totdat deze stapel leeg is. Daarna wordt de laatste ronde gespeeld. En dan wordt er gekeken naar wie de meeste punten heeft. En punten komen dus voort uit de tegeltjes die je gebouwd hebt. De mirrors zijn punten waard. Er zijn mogelijkheden om grondstoffen zoals hier om te zetten in punten. Dus je kunt wat van dit soort fiches verzamelen tijdens het spel. En de opdrachten die je voltooid hebt zijn punten. En dan hebben we natuurlijk nog de einde van het spel bonussen die je kunt krijgen als je de meeste tegels hebt gebouwd in dit voorbeeld. Of de meeste orange spirits hebt. En dan gaat het over in je zakje en ook wat je geplaatst hebt. En tot slot krijg je nog 1 punt voor elke 5 grondstoffen, dan wel kristallen die je hebt. En degene met de meeste punten is de winnaar van Groves. En zo wordt het spel gespeeld. Groves is een vermakelijk en toegankelijk spelletje met een erg fraaie vormgeving. De basismechanismes, het plaatsen van jouw spirits op de verschillende acties en daarmee nieuwe mogelijkheden openen. En het bouwen aan jouw eigen Grove, steeds betere tegeltjes plaatsen en daar misschien ook wat synergie tussen krijgen. Zodat de ene wat produceert wat je in de andere weer kan omzetten in nieuwe spirits, punten of andere leuke dingen. Werkt goed en is door de symboliek duidelijk en toegankelijk. Dus dat zit leuk in elkaar. Verder heeft het een paar leuke regels waar je mee kan spelen. Bijvoorbeeld de startspeler mag geen nieuwe tegels kopen, maar de andere spelers die tegels kopen betalen hun kristallen aan de startspeler. Dus zo gaat dat geld heen en weer. En dat betekent dat als je dan geen startspeler meer bent, heb je waarschijnlijk meer kristallen, zodat je een wat duurdere kan kopen. Dat vond ik een eenvoudig maar grappig mechanisme. Het backbuilding is leuk. Je probeert natuurlijk die witte spirits er op een gegeven moment een beetje uit te werken, zodat je mooie kleuren krijgt en dan ook tegels te krijgen die acteren op die kleuren. En daarbij neem je af en toe de gok of je met een summoning kaartje nog wat extra punten kan krijgen als je de juiste uit het zakje trekt. Maar het is een sprokkelspelletje, dus het is niet zo of je met honderdduizenden punten de eindstreep overgaat. Elk puntje telt, dus kijken waar jij net weer een plus eentje, plus tweetje kan pakken, is gaaf gedaan. En houdt ook dat je deze puzzel elke keer weer als uitdagend zal ervaren. Er zijn een paar punten die ik hem iets minder sterk vind met 2 spelers. Vind ik hem iets minder uit de verf komen. Niet slecht, maar met meer leuker, want dan worden die portals ook interessanter. En het andere wat ik als nadeel heb ervaren is dat het heel snel kan gaan als de level 1 Grove niet gekocht wordt. Maar er wordt wel een level 2 of 3 of 4 gekocht. Alles schuift door en de level 1, als die niet gekocht wordt, vernietigd. Dus die rij kan best snel gaan en die stapel tegeltjes is je klok. Dus het bouwen van je engine is daardoor gelijk weer wat beperkt. En dat vond ik wat jammer. We hebben het ook gespeeld waarbij we die regel negeerden. Dus de 1 wordt niet vernietigd, alleen wat leeg is gehaald wordt aangevuld. En dan kun je net even wat grotere engines beelden. Maar de regels zeggen dat dat wel moet. En dan vind ik hem daar eigenlijk net te snel voor gaan om lekker op gang te komen. De stijl is erg fraai. Tenminste, ik persoonlijk vind hem erg mooi. Die bomen en de manier waarop de zonnestralen er doorheen schijnen is gaaf. Maar ook de houten tokentjes, de kristallen, de verschillende elfjes. Het ziet er gewoon erg fraai uit met mooie componenten. En dat alles maakt Groves wat mij betreft gewoon tot een goed spelletje. De verschillende mechanismes. Dus
het worker placement, het bag builden, het engine builden, zijn allemaal toegankelijk gehouden doordat ze snel en duidelijk zijn met fijne symboliek. Het ziet er fraai uit en het knutselen en ook middels de portals weer bij elkaar lekker acties voor de neus wegkapen met het risico dat jij, of nou ja, met het effect dat je je spirit aan een andere speler geeft, zijn leuke mechanismes die dit spel ook nog lekker interactief maken. En daarom heeft Groves voor mij een 7 gekregen. Spellen Zolder.